Voeten op heupbreedte. Ogen sluiten, armen naast je lichaam. Ujjayi ademhaling activeren. Dus adem niet alleen naar je buik, maar ook naar je flanken. Even lang in als uit. Lift je 10 tenen op. Spreid die tenen, plaatsen terug. Een goede gronding in elke asana. En dan open je de ogen. En we beginnen eraan. Adem in, breng je armen op. Adem uit, duik naar beneden. Uttanasana, buig je knieën. Adem in, Ardha Uttanasana, lift de borst. En adem uit, kom naar een hoge plank en blijf al even staan. Breng je rechterbeen in de lucht, kom naar je downward facing dog. Rechterpoot in de lucht en plaats je voet op heupbreedte naast je andere voet. Hoge plank opnieuw. Blijf staan. Linkerbeen in de lucht, downward dog met je poot in de lucht. Heel even houden, diep inademen en plaats je voet terug naast je andere voet. Kom opnieuw naar een hoge plank, breng je knieën op je mat en je borst op de mat. Adem in, baby cobra, doe je voeten stevig in de mat en adem uit, downward facing dog, benen gebogen. Adem in, rechterbeen in de lucht en adem uit, rechtervoet tussen je handen, achterste knie op je mat. Adem in, beide armen in de lucht. Handpalmen tegen elkaar en adem uit, twist. Adem in, terug de armen in de lucht, backbend. En adem uit, laag, handpalmen tegen elkaar en twist. Doen we nog een keertje, adem in, Anjaneyasana. En adem uit, twist. Adem in, blijf in Anjaneyasana. Rijk ver naar voren. En nu goed die achterste tenen onderkrullen, achterste knie van je mat, achterste voet plat op je mat. Blijf in je twist, open goed in die heupen, achterste voet plat. En dan breng je rechterhand aan de buitenkant van je linkervoet, andere arm in de lucht. Adem diep in en op je uitademhaling een grote cirkel, schuin naar voren, laag naar de grond toe met die vingertoppen, helemaal naar achter tegen je lichaam, terug naar boven en hou heel even schuin. En dan ga je niet meer op die onderste vingers steunen, maar breng je onderste arm in de lucht. Beeld je dat je daar een bal vast hebt tussen je handen. Nog heel even diep ademen, houden. En op je uitademhaling, handen terug aan weerszijden van je voorste voet. Hoge plank, lage plank, upward facing dog, downward facing dog. En adem in, linkerbeen in de lucht. Adem uit, linkervoet tussen je handen, achterste knieplat op je mat. Adem in, Anjaneyasana, backbend. Adem uit, twist. Probeer je duimen voor je borst te brengen. Twist, adem in en terug naar Anjaneyasana, langzaam, mindful. En adem uit, opnieuw twisten, kijk naar boven. Adem in, laatste keertje, op. En adem uit, helemaal in je twist. En dan blijven we in Anjaneyasana. Houden, achterste tenen goed onderkrullen. Achterste knie van uw mat, achterste hielplat op uw mat. Houden, diep inademen. En adem uit, vingertoppen op uw mat. Steun lichtjes op de linker vingertoppen en breng je rechterarm in de lucht. Volg je duim, kijk naar boven. Adem uit, schuin naar voren met je arm. Laag naar je voet toe met je hand. Tegen uw lichaam, terug helemaal naar boven en schuin naar voren, houden. BBB goed opspannen, duw je bekken iets hoger naar het plafond en hier gaan we, los je onderste hand. Strandbal, klein balletje vast tussen uw handen. Houden, voeten gronden, nog een keertje diep inademen en op uw uitademhaling, vingertoppen terug op uw mat. Achterste hiel op en dan komen we naar een hoge plank, lage plank. Upward facing dog, downward facing dog. Kijk naar de voorkant van je mat. En spring naar de voorkant van je mat. Ardha Uttanasana, lengte in je rug. Adem uit, Uttanasana. Adem in, Utkatasana. En adem uit, twist. Goed, op dat bovenbeen, linkerbeen buigen. Adem in, Utkatasana, de stoel. En adem uit, twist. Laat het rechterbeen goed buigen. Nog een keertje inademen, Utkatasana. En adem uit, andere kant. Linkerknie meer buigen. Nog een laatste keertje inademen, Utkatasana. En adem uit, twist naar links. Rechterknie wat meer buigen. Adem in, Utkatasana. Houden, een beetje lager.
En adem uit, Uttanasana. Strek die benen uit. Adem in, Ardha Uttanasana, lift. En adem uit, stap of spring naar je lage plank. Apenkee, meteen met de armen gebogen. Upward facing dog, knieën blijven van je mat. Adem uit, downward dog. Rustig in- en uitademen. De voeten op heupbreedte. Duimen goed in de grond duwen. De voeten willen naar de zijkant van je mat schuiven. De handen willen naar elkaar toe schuiven. En dan kom je weer in een hoge plank te staan. Blijf staan in je hoge plank. Buikbillen, bekkenbodem opspannen. Rechterbeen in de lucht. Downward facing dog. Plaats je voet terug naast je andere voet. Kom opnieuw in een hoge plank. Linkerbeen in de lucht. Downward facing dog met je poot in de lucht. En plaats je voet terug naast je andere voet. Beide voeten tegen elkaar. Kom weer in je hoge plank. Plaats je ellebogen op je mat. Draai je rechteronderarm een kwartje. Breng beide voeten op de zijkant. Dus twist helemaal op de buitenkant van je rechtervoet. Linkerarm in de lucht en houden. Kijk naar boven. Duw je bekken wat hoger. Voeten flexen. Kom op, die schuine buikspieren laten werken. Nog een keertje diep inademen. En op uw uitademhaling terug bij de ellebogen op uw mat, de hielen op. We draaien andere kant, voeten op elkaar. Draai op linker onderarm een kwartje. Zie dat je linker elleboog goed onder je schouder is. Lift dat bekken hoog. Lift je arm op, kijk naar boven en houden. De schouderbladen misschien wat zachtjes naar elkaar toe. Duw je bekken nog iets hoger. Blijf je voeten flexen. Krachtig duw je de voeten in je mat. Elleboog in je mat. En op je volgende uitademhaling kom je daar terug uit. Op de ellebogen. Blijf nog heel even in die lage plank. Zie je dat je ver genoeg met je voeten naar achter gaat. Dat je zitvlak niet naar boven wijst. Houden. BBB opspannen. Nog een keer diep inademen. En op uw uitademhaling, knieën op uw mat en kom heel even naar Child's Pose. Adem goed naar je bovenrug. Langzaam terug. Even lang in als uit. En dan strek je de armen goed uit naar voren. Nog heel even laag over de grond. Kom aan naar een upward facing dog. Polsen recht onder uw schouders, knieën van uw mat. Lift uw borst op en rol over die tenen. Downward dog. Adem in, rechterbeen in de lucht. Adem uit, rechtervoet tussen uw handen en achterste voetblad op uw mat. Adem in en breng beide armen in de lucht. Krijgershouding 1. En adem uit. Terug naar beneden. Vingertoppen, rechtervingertoppen op uw mat. Linkerarm in de lucht. Open. Goed naar boven. Goed uw bekken naar boven. Maak een grote cirkel. Schuin naar voren. Laag tegen je voet. Tegen je lichaam. En helemaal terug op. Schuin naar voren. Houden. En nu ga je zoals er juist goed BBB opspannen. Niet meer steunen in die rechtervingers. Rechterhand van de mat. Rechterhand aan de binnenkant van je been. Rechterhand onderdoor. Draai nu al de beide schouders goed naar binnen. Bovenste arm achter jou. En kijk eens of je daar kan binden. Houden. Lift de borst. Lift de bovenste schouder. Kijk naar boven. Adem nog een keertje diep in. Ga met die aandacht naar uw voeten, zij gegrond. En adem uit, laat los. Handen naar weerszijden van je voorste voet. Achterste hiel op. Kom naar een hoge plank. Lage plank. Upward facing dog. Downward facing dog. Linkerbeen in de lucht. En je linkervoet tussen je handen. Achterste voet nu plat op je mat meteen. Adem in. Virabhadrasana 1. Kom op. Adem uit en terug naar voren. Linker vingertoppen op uw mat. Rechterhand in de lucht. Open, schouders boven elkaar. En dan ga je weer een grote cirkel maken. Schuin naar voren.
Laag tegen je voet. Goed naar achter. En dan blijf je weer heel even schuin. Naar voren. Kijk, onder door je oksel. Naar boven. BBB, goed opspannen. Niet meer steunen in je onderste hand. Want we laten los. Ja, plaats je hand aan de binnenkant van je voet. Draai die schouders naar binnen. Bovenste arm achter je rug. Kijk of je daar kan binden. Pols vastnemen of vingers. En dan lift je de borst, lift je die bovenste schouder, kijk je naar boven. Breng je aandacht terug naar je voeten, grond die voeten, lift dat bekken hoger. Nog een keertje diep inademen. En op je uitademhaling laat je los, handen naar binnenzijde van je voorste voet, hoge plank. Lage plank, upward facing dog, downward facing dog. En dan kijk je weer naar de voorkant van je mat. En spring naar de voorkant van je mat. Ardha Uttanasana, lengte in je rug. Adem uit, Uttanasana. Adem in, Utkatasana. En adem uit, terug naar Uttanasana. Nog een keertje Ardha Uttanasana. En dan stap of je springt weer naar je lage plank. Ellebogen laag. Oké. En dan ga je de armen uitstrekken. Je brengt beide voeten tegen elkaar. Breng de voeten op de rechterkant, boven elkaar. En dan gaan we naar Vasisthasana, zijwaartse plank. Hou de armen alle twee gestrekt. Bekken hoger. Kijk misschien naar je bovenste duim. Voeten flexen, krachtig. Houden. Je pols op de mat, bescherm die door de duim goed in de mat te duwen, wijsvinger in je mat te duwen. En na een rustige ademhaling wissel je van zijde. Langzaam, langzaam hielen op, langzaam opkantelen. Linkerhand recht onder je linker schouder, één rechte lijn, de schouders boven elkaar, voeten op elkaar, houden, spreid die vingers, blijf je duim in de grond duwen, schouderbladen lichtjes naar elkaar toe, ontspan je gezicht. Volgende uitademhaling. Terug je hand op je mat. De hielen terug liften. Kom naar een lage plank. Naar een upper dog. Je downward facing dog. En opnieuw naar child's pose. En nu wandel je heel even goed met beide armen helemaal naar rechts. Maak een vuist met je rechterhand en plaats die vuist onder je voorhoofd. We hebben goed aan de spieren, de zijkanten van de buik gewerkt. Laten we ze even rekken. Observeer je ademhaling ook. Misschien adem je ietsje te snel. Vertraag opnieuw. En rek verder en verder opzij. Maar hou het contact tussen de billen en je hielen. En dan wissel je van zijde. Blijf laag. Maak zoveel mogelijk lengte. Heel die rechterkant. Ondersteun je voorhoofd met je linkerpols. Linkervuist. Komen daar ook heel langzaam uit. En nog een laatste ding om die zijspieren van de buik sterk te maken. Ga op je rug liggen. Benen gebogen. De klassieke. Niet gemakkelijk. Een rechte hoek maken. Misschien plaats je iets tussen de knieën. Voeten flexen. Armen opzij. Duw de duim in je mat. Duw je hoofd in je mat. En nu ga je langzaam beide knieën naar rechts brengen. Je draait je hoofd naar links. Misschien tikt die onderste knie de grond. En dan breng je beide knieën terug op. Terug een hele rechte rug. En klaar voor de andere kant. En dat blijf je doen op jouw eigen ritme. Over en weer. Hou je schouders op je mat. En je hoeft echt niet met die knieën op de grond te komen. Hè. Je kan in het midden blijven. En elke keer voel je op je laagste punt, moeten die spieren in je buik opzij werken, dat de knieën niet helemaal inzakken.
En dan moeten ze ook werken om terug je knieën terug te liften. En draai goed je hoofd in de tegenovergestelde richting. En waarom? Tegenovergestelde richting tussen onder- en bovenlichaam. Dat maakt weer nieuwe hersenverbindingen. Zo belangrijk daarom ook dat kleine kindjes eerst leren kruipen voordat ze neerstappen. Blijven doen. Voelen we het ook eens voor de rug. Je hebt telkens een heel klein momentje als de knieën terug op zijn om te voelen dat de rug recht is. Buikbillen, bekkenbodemspieren blijven opspannen. En dan noemen we Jatara Parivatanasana. Een hele fijne. En dan hebben onze zijspieren in een buik goed gewerkt. Nog een laatste keertje aan beide kanten. Duw elke vinger nog in uw mat, schouders in uw mat, hoofd in uw mat. En aan beide kanten plaats je beide voeten terug plat op de mat. Laat de knieën naar buiten zakken. Adem diep in en heel lang uit.